Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Werknemers van Cedicor hebben vanochtend vroeg de weg bij Parera afgesloten. Dat hebben ze gedaan met vuilniswagens. Hierdoor kon het verkeer nauwelijks nog de brug op of af. De werknemers hebben de actie uitgevoerd omdat ze bezorgd zijn over de financiële situatie bij Cedicor. Gisteren hadden ze een vergadering met de directie en daaruit kwam naar voren dat de situatie van Cedicor erg slecht is. Vakbond BTG heeft de actie georganiseerd om aan te geven dat ze geen enkel ontslag zullen accepteren. Bij DOC was vanochtend ook een actie. Dat ging ook over de financiën, want de werknemers zeggen al heel lang te wachten op nieuwe contractuele afspraken. De werknemers hadden de ingang geblokkeerd en lieten niemand binnen of naar buiten gaan. In de bosjes bij Bahia Beach is vanochtend het lichaam van een man aangetroffen. Het lichaam is zwaar mishandeld en de politie onderzoekt wat er precies gebeurd is. Het is niet duidelijk wanneer de moord heeft plaatsgevonden, maar de politie heeft de omgeving afgezet om nader onderzoek te doen. Gisteravond heeft er in het wijkcentrum in Santa Maria een protestbijeenkomst plaatsgevonden. De bijeenkomst was georganiseerd door de partij Movimento Causa Promé en is gericht tegen het samenwerkingsconvenant dat minister-president Eugène Ruggenaat en de Nederlandse minister-president Mark Rutte afgelopen week tekenden. Dat deden ze tijdens het Bombini for Business event en het convenant is bekend onder de naam Groeistrategie Curaçao. Volgens de sprekers gisteravond, zoals Max Elstak, Ben Weidman van Pepe Soberano en René Rossadia van Movimento Causa Promé, is de hulp vanuit Nederland een manier van Nederland om Curaçao te herkoloniseren. Rutte en Ruggenaat benadrukten vorige week dat het convenant tot doel heeft te zorgen voor meer economische groei en beter financieel beheer op Curaçao. De Amerikaanse regering heeft gisteren sancties opgelegd aan het Venezolaanse staatsoliebedrijf PDVSA en de Centrale Bank van Venezuela. Amerika wil hiermee voorkomen dat er nog geld naar het regime van de Venezolaanse president Nicolás Maduro gaat. Als gevolg van de acties wordt het PDVSA vrijwel onmogelijk gemaakt om internationale transacties te doen. Dit heeft ook gevolgen voor de Refineria di Curaçao. Ruggenaat heeft gisteren gezegd dat er een werkgroep bezig is sinds vorige week om de situatie in Venezuela te bekijken en ook te anticiperen op mogelijke stappen. Volgens hem was er al van uitgegaan dat Amerika de duimschroeven verder zou aandraaien tegen het regime van Maduro. Een man die zondagavond is aangereden op de Santa Rosaweg is gisterochtend vroeg overleden aan zijn verwondingen. Het gaat om een 41-jarige Venezolaanse man met de naam Israel Alfonso Colina Guterres. De man stak de weg over op het moment dat er een auto aankwam rijden in de richting van Suikertuintje. Deze auto kon de man niet meer ontwijken. Het is de tweede dodelijke verkeersslachtoffer van het jaar. Op Aruba is gisteren de luchthaven afgezet nadat bij de Arubaanse Airport Authority een melding was binnengekomen van een bom en de aanwezigheid van drugs. Dat zou in 2 vliegtuigen van de Canadese Sunway zitten die op dat moment onderweg waren naar Aruba. Hierdoor moesten 's middags verschillende vluchten uitwijken naar Curaçao. Beide vluchten van Sunway zijn uitgebreid gecontroleerd, maar er werd niets gevonden. In de afgelopen 6 weken zijn er 4 meldingen geweest op Aruba van een mogelijke bom. Elke keer ging een veiligheidsplan. Dat leidde er onder meer toe dat de luchthaven werd afgesloten. De daders van de laatste actie zijn nog niet gepakt, maar eerder werden een verwarde Nederlandse vrouw aangehouden en een boze man uit Bonaire. Beide personen hadden uit woede een valse bommelding gedaan. De laatste dagen van januari gaan voor mens en dier in het Midwesten van de Verenigde Staten pittig verlopen. Weerstations waarschuwen voor levensbedreigende kou. Het record van afgelopen zondag van min 43 graden Celsius in Minnesota heeft een oud record uit 1966 verbroken. En het O'Hara International Airport in Chicago heeft maandag al meer dan 160 vluchten moeten cancelen. Maar het lijkt erop dat het ergste nog moet komen. De ergste weersomstandigheden worden verwacht in Noord-Dakota tot het noorden van de staat Illinois. In de nacht van dinsdag op woensdag en de daaropvolgende nacht kunnen temperaturen dalen tot wel min 40 graden. Overdag schijnt de zon, maar wordt het niet warmer dan min 28 graden. In Chicago kan het kwik dalen tot min 31 graden. Inwoners van de staat in het midwesten van het land worden gewaarschuwd tegen bevriezing en onderkoeling. Vooral daklozen krijgen het advies om de opvangcentra niet te verlaten. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag.
Tot de volgende keer.